Wat heb je hier allemaal? Wat heb je hier? Ja, voorzien ter adoptie. Verzoeken een vertrouwd hoes voor een valse kat. Een valse witte kat. De hond is 100% betrouwbaar. Ja, een groot adoptieadres. Niet te wiet van mijn streek. En met goed te drinken en te eten, alle twee. Dat is Aan eten geen gebrek, hè, als dat zo zie. En het is ook goed voor ons te verteren, hè? Ja. Nee, voor kinderen niet klagen. De kinderen van nee. Maar als die kat metgenomen kan worden, zou ik echt vuil weer zien. Ja. Ne met. Weet ik dat?